Dam Jaarsma waard binnen in 1914 en tekende al op jonge leeftijd volksverhalen uit de Frieske woorden op. Duizenden van die volksverhalen binnen toch het Meertens Instituut documenteren en publiceren op internet. Naast schroever wie Jaarsma ook een groot samler van allerhande oude objecten. Nevens stichtingvoorzitter Iris Roes is de sammeling van Jaarsma heel belangrijk voor Friesland. Het gaat om het werk dat hij gedaan heeft. Hij heeft echt gewerkt als een professional. Hij was een zeer bevlogen verzamelaar. En hij had ook een idee achter zijn verzamelingen. Hij wilde dat de dingen bewaard zouden blijven ten behoeve van het nageslacht. De oomkezuster van Dam Jaarsma had de volslaine collectie in beheer. Hij went het zelfs tussen de oude pronkstikken. Een van de belangrijkste dingen wie toch wel de boeken, wie er kritiek in interesseren. Ook in de drukvormen die er waren van een bepaalde titel, die verzamelde namelijk ik. Maar met name natuurlijk de 17e eeuwse, 18e eeuwse boeken hier zijn interesse. Jaarsma had een brede interesse. Naast oude boeken ben er ook alle keer oude zaken te bewonderen. Goed dat je eens in een museum verwacht je zonen. Het zou heel mooi zijn dat het in museale gestalte verder gaan kan. Alleen zoals je wel weet, het is net zo makkelijk, want er zit natuurlijk een financieel plaatsje aan vast. Het materiaal is er wel. Nou, als er nou ook nog een keer het gebouw komt, hè, dus, en als wij dus de waarborgen krijgen dat er dus continuïteit in komt tot die lengte vandaag, dan staat het materiaal is beschikbaar. Dus wij wachten het maar af. Op 11 april gaat het Dam Jaarsma hier officieel van start, maar de onthulling van een gevelstien.